Welkom bij deze technische handleiding over de Dyson HS. Wij zijn Kelatos Informatica, specialisten in technische reparaties. Wij halen je apparaat thuis op, voeren een gratis diagnose uit en sturen je een offerte voor de reparatie. Geen telefoontjes, geen verplaatsingen. We zijn gevestigd aan Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Handig, transparant en professioneel. Link in de beschrijving. Je Dyson HS Föhn blaast geen lucht meer? Dit probleem kan verschillende oorzaken hebben, zoals een verstopte luchtfilter of een defecte motor. Als je dit probleem niet op tijd oplost, kan het leiden tot meer ernstige schade aan je föhn, waardoor de reparatie duurder wordt. Voor deze reparatie heb je een schroevendraaier nodig, een setje torksleutels, een nieuwe motor indien nodig en een stofzuiger om eventuele ophopingen te verwijderen. Laten we beginnen met de stap-voor-stap reparatie. Eerst moet je de föhn veilig openen. Zorg ervoor dat je het apparaat van de stroom haalt. Gebruik de schroevendraaier om de schroeven aan de achterkant van de föhn los te draaien. Wees voorzichtig met het openen van de behuizing, zodat je geen onderdelen beschadigt. Zodra je de behuizing hebt geopend, kun je de interne componenten zien. Zoek de motor. Deze is meestal te vinden in het midden van het apparaat. Controleer of er stof of vuil in de motor is gekomen. Als dit het geval is, gebruik dan de stofzuiger om het vuil te verwijderen. Als de motor defect blijkt te zijn, moet je deze voorzichtig loskoppelen. Let op de kabelverbindingen, maak foto's als dat helpt om ze later weer aan te sluiten. Bij het verwijderen van de motor heb je een torksleutel nodig. Draai de schroeven die de motor op zijn plaats houden voorzichtig los. Trek de motor er voorzichtig uit en vervang deze door de nieuwe motor. Zorg ervoor dat je de schroeven weer goed vastdraait, maar draai ze niet te strak aan om beschadiging te voorkomen. Sluit alle kabels weer aan zoals ze waren en controleer of alles goed is bevestigd. Als je op dit punt merkt dat het te ingewikkeld wordt, onthoud dan dat wij bij Kelatos je apparaat thuis ophalen en het gerepareerd terugsturen. Sluit nu de behuizing van de föhn weer en draai de schroeven vast. Zorg ervoor dat alles goed gesloten is, zodat er geen lucht kan ontsnappen. Voordat je de föhn weer gebruikt, test je of hij weer lucht blaast door hem aan te zetten. Je zou nu weer een krachtige luchtstroom moeten ervaren. Om ervoor te zorgen dat je in de toekomst geen problemen meer hebt, is het goed om je Dyson HS Föhn regelmatig schoon te maken. Controleer de luchtfilter en maak deze schoon om te voorkomen dat hij verstopt raakt. Vermijd ook het gebruik van de föhn op de hoogste stand voor langere tijd, dit kan de motor oververhitten. Als je het risico niet wilt nemen om je apparaat te beschadigen, bij Kelatos halen wij het op, repareren het en leveren het thuis af in heel Nederland. Link in de beschrijving.